Ja jongens, veel mensen zaten er op te wachten op Mafia 3. De game die natuurlijk de opvolger is van Mafia 1 en Mafia 2. En dat schepte nogal verwachtingen. Daniel, ja, we hebben je in de geschreven review al los hieraan over de game. Heel genuanceerd verhaal. Maar vertel eerst even, wat is Mafia 3? Wat is het voor game en wat maakt het zo anders dan Mafia 1 en 2? Ja, het is natuurlijk een open wereld game, dat was het al. Maar je speelt met Lincoln Clay. Dat is een veteraan uit de Vietnamoorlog. Een donkere veteraan. En hij gaat, zeg maar, hij gaat een overval plegen. Hij is terug in Nieuw Bordeaux. Dat is een fictief New Orleans. En hij gaat een overval plegen en dat loopt helemaal fout. Waardoor eigenlijk mensen om je heen... Iets mee gebeurt. Ja, iets mee gebeurt. En het verhaal wat je hebt is een wraakverhaal waarbij de stad gaat overnemen. Ja, en het is dus eigenlijk in Mafia 3 dat je... Ja, de rollen zijn omgedraaid. Jij bent niet van de maffia, maar je gaat nu juist de maffia aanpakken. Ja, door zelf maffia te worden. Ja, uiteindelijk eigenlijk. Wel. Uiteindelijk toch? Ja, klopt. Ja. Oké, dat is duidelijk. Die game is lang in ontwikkeling geweest. Er is ook op internet best wel wat over te doen hier en daar. Waar vrienden en vijanden het volgens mij over eens is over de manier waarop het verhaal wordt verteld. Ikzelf ben nu 3 uurtjes in de game en ik vind het heel, heel, heel bijzonder. Ja. Het beginverhaal. Ja, die eerste uren zijn ook echt fantastisch. Het sleept je direct mee. Het is een heel erg goed achtergrondverhaal. Het vertelt echt het verhaal wat je daarna gaat spelen of wat je al gespeeld hebt. En dat wordt heel erg verteld vanuit het perspectief van verschillende personages waar Lincoln Clay mee heeft samengewerkt. Ja, want het vertelt zich, zij zitten in de toekomst, ze vertellen eigenlijk terug over jouw verhaal hoe het was. Ja. Maar er gebeurt heel vet, want dit is bijvoorbeeld een hele toffe, het is eigenlijk een soort Morgan Freeman priester. Ja. En ook een CIA-agent die later wordt ondervraagd door de Senaat. Dan heb je echt zo'n Senaat-interactie. Super vet gedaan. Ja, ja, ja. Ik vind dat knap van Mafia 3, dat ze wat dat betreft echt iets nieuws doen. Ja, maar dat gaat ook het hele verhaal door. Dat komt continu terug. Alleen de eerste paar uur heb je echt zoiets van, wow, wat veel cutscenes. Het is best wel uitgebreid, best wel veel informatie. Dat zakt uiteindelijk wel wat weg en dat vind ik wel heel erg fijn. Op een gegeven moment is er een hele goede balans gevonden tussen de cutscenes, het verhaal en daarnaast de gameplay die natuurlijk heel uitgebreid is. Ja, want wat gaan we allemaal doen? Continu hetzelfde uiteindelijk. Nee, de eerste paar uur zijn super vet. Je zint op wraak, dus je wilt het eigenlijk in je eentje doen, maar dat kan niet. Dus je gaat vrienden zoeken. Uiteindelijk komt Vito terug. Vito uit Mafia 2. En je krijgt nog 2 compagnons en met die compagnons moet je districten over gaan nemen. En zij zijn jouw maffia onderbazen? Ja. Jij hebt de leiding en jij begeleidt hun en je krijgt van hun zeg maar ook allemaal upgrades en dergelijke. Maar je moet dus in Nieuw Bordeaux, je hebt verschillende districten en je moet per district moet je dat gaan overnemen. En hoe je dat doet, je moet continu ben je mensen aan het killen, continu ben je mensen aan het ondervragen. Continu ben je zeg maar een soort van stash van drugs of van drank ben je aan het vernietigen. Ja. Je moet winkeltjes slopen om eigenlijk de baas in dat district uit zijn schulpje te zien kruipen. En dan moet je hem zeg maar omleggen. En dat ben je eigenlijk... Of niet omleggen. Je hoeft ze niet altijd om te leggen. Nee, toch? Klopt. Nee. Kan ook dat voor je gaan werken. Je kan ze dan ook krijg je recruiten. Meer geld. Ja, dan krijg je meer geld. Dat is een beetje het overall systeem. Kom ik later op terug. Maar ik wilde eerst even de vergelijking maken. Want ik las het ergens online. Ik vond het een mega goede vergelijking. Assassin's Creed 1. Je doet continu per district hetzelfde om uiteindelijk één baas te bestaan. Ja, eigenlijk wel. Ja, en jij bent groot fan van Assassin's Creed 1, ik ook, maar dat was natuurlijk wel een andere tijd. Ja, en maar uiteindelijk voelde Assassin's Creed net iets anders aan of zo. Kijk, het concept van maffia kennen we al. Dat is vaker de eerste delen waren ook niet je heel veel erbuiten kon doen. Precies, maar het is vaker het geval geweest dat je al... per district bepaalde missies moet doen en dat je dat continu aan het herhalen bent. En Assassin's Creed was destijds een heel nieuw concept, een andere tijd, een hele andere gameplay. En dus was dat voor mij heel erg vet. Maar het is wel te weinig, hè? Mafia heeft wel te weinig variatie in gameplay. Absoluut, ja. Absoluut. De missies zijn op een gegeven moment veel te repetitief. En behalve de hoofdmissies, als je dus die district overneemt, dat is continu hetzelfde. Maar als je dan weer uiteindelijk een soort van hoofdmissie krijgt
om een of andere onderbaas te pakken. Dat zijn weer memorabele missies. En ja, want daar hebben ze ook hele toffe locaties voor gekozen. Absoluut. Bijvoorbeeld, ik heb dan de Funhouse heb ik al gehad, maar ik weet dat je later op een radarboot aan de slag mag. Ja. Dat is wel vet. Dat zijn hele vette missies. Tuurlijk, dat blijft ook schieten, maar hoe je dat doet, dat doe je op je eigen manier. Dat kun je zowel stealth doen als guns blazing. Ja, daar wilde ik het even over hebben, want ik ben een stealth speler. Ik heb het afgewisseld en dat is wel heel erg vet, omdat sommige missies had ik zoiets van, dit zijn voor nu iets te veel vijanden om in één keer te pakken, dus ga je proberen dat stealth te doen. Dat werkt best wel goed. Je kan coveren. Je kan fluiten, dus dan kun je iemand naar je toe fluiten. Ja, daarbij is de AI wel ouderwets Splinter Cell dom, hè? Ja, ze zijn niet heel erg slim. Maar dat is ook wel een leuk mechaniekje. Maar ga je op een gegeven moment in Guns Blazing, dan heb je soms echt wel pittige ja, ik ben wel vaak dood gegaan. Ja, ik ook een aantal keer. Dus ja. dat maakt het wel, dat maakt het wel heel tof. Ik ging bijvoorbeeld eerst gewoon stealth een paar keer. En dan, als de meesten dood zijn, dan ging ik gewoon vol guns blazing. Pakte ik of een automatisch geweer of een dikke shotgun. Want de actie is gewoon zo ontzettend bruut. Maar ook de melee actie. Als je dus stelt iemand pakt, dan steek je gewoon een mes in iemands nek. Of je steekt hem 10 keer in zijn gezicht. Dat soort brute actie is gewoon zo ontzettend vet. En dat zie je ook terug in de melee gevechten. Als iemand jou heeft gezien, dan kun je dus, als je een pistool vast hebt en je doet een brutal kill, zeg maar. Ja, dan doet hij verschillende aanvallen met dat pistool. Of hij schiet hem door zijn hoofd. Of hij trapt iemand tegen de grond en schiet hem met een shotgun door zijn hasses. En weet je, die actie, dat zijn echt vette momenten dat je denkt van, als ze meer variabele missies hadden gedaan, dan had die combat er zo perfect ingepast. Ja, want de combat is niet, de missies zijn niet genoeg. Graphics? Het is niet moeders mooiste. De sfeer is wel heel erg goed. Ik vond het rustig op straat. Het eerste district wel. Ik weet niet hoe ver je bent. Oh, nog niet zo maar ver. In andere districten was het een stuk drukker. Okay. En ik vond dat eigenlijk, die balans vond ik net goed. Dat voor mij was soms. Ik vond het heel raar. Ik vond de game soms dacht ik, dit is best wel vet. Als hij aan het rennen is bijvoorbeeld, dat vind ik heel vet uitzien. Ja. Maar soms denk ik het allemaal een beetje wonky. Klopt, ja. Het is. Ja, de game is heel ruw. Hij is gewoon niet goed afgewerkt. Ja. Ook op technisch aspect. Kijk, graphics vind ik helemaal niet zo erg als de rest maar goed is. En dat vond ik wel. Qua sfeer vond ik het wel heel goed. Ja. Kleine details. Als jij een garage inrijdt, dan begint de radio te storen. Als het regent, gaan de ruitenwissers heen en weer. Politie roept dingen naar je. Want je leeft in de tijd, in 1968, je leeft in de tijd dat mensen met een andere huidskleur. Ja, je wordt echt keihard gediscrimineerd. Ja, dus dat racisme, die details zitten er ook in. Dat komt best wel hard naar voren. En dat is voor de algehele sfeer, vond ik dat super gaaf gedaan. Ja. Maar als je daarnaast, de graphics schuif ik dan een beetje opzij, maar zelfs het technische aspect vond ik heel erg jammer. De eerste paar uur merkte ik weinig. Maar daarna kwamen echt de bugs naar voren. Regende stoelen, bugs? Ja, stoelen die aan het trippen waren. Auto's die half in het asfalt verdwenen. Als je iemand met een gun neerschoot, dan vlogen ze soms heel onrealistisch ver weg. Dat heb ik ook wel een keer gehad. En ik heb 3 crashes gehad of zo, 3 of 4. Ja, dus dat is best wel dat is jammer, hadden ze iets langer de tijd moeten nemen. Ja, absoluut. Het is toch heel raar dat in dit hele proces van het game launchen er bijna geen preview beelds zijn geweest. Nee. De pers mocht er niet meer aan de slag, dan kun je zeggen, eindelijk jullie ook een keer wachten. Dat is prima, maar het fijne aan persmomentjes is wel dat je ook feedback krijgt als ontwikkelaar. Ja, bijvoorbeeld. Ja. En dat hebben ze dus helemaal overgeslagen en ik vind dat jammer, een beetje arrogant en raar ook. Want het is niet echt, de ontwikkelaar, die is ook niet echt heel erg. Dat je denkt van, wow, het is geen rockstar. Nee, maar het is ook een nieuwe ontwikkelaar. Ja. Die hebben niet de Mafia 2 ontwikkeld. Dus dat zal misschien het verschil zijn dat ze niet heel erg veel ervaring hebben gehad. Ja. En dat de uitgever heeft gepusht van, dan moet die game uit zijn, klaar. En dat is zo ontzettend zonde, want Mafia 3 heeft gigantisch veel potentie. Ja, en vooral qua storytelling. Wat vet. Ja. Wat heb je de game gegeven? Een 7,2. Duidelijk. Te veel bugs, te eentonig. Verhaal revolutionair. Combat is vet. Combat is vet. De sfeer. En de soundtrack. De soundtrack is. Oh! Ja. We hebben helemaal overgeslagen, maar de soundtrack maakt heel veel goed. Ja. Duidelijk verhaal, Daan. En als je nog meer details wil weten over Mafia 3, check vooral Daniel's geschreven review op gamerset.nl. En dat was het wel. Ja.